weken rondom Koningsdag, de derde betinking en bevrijdingsdag had vlaggenproducent DVC uit Dokkum het tegendruk met de productie en verkoop van de Nederlandse vlaggen. Richting Koningsdag verkopen we echt wel een heel stuk meer Nederlandse vlaggen. Dan zien we echt de vraag wel toenemen. En nu tussen Koningsdag, waarmee mensen toch tot ontdekking komen dat ze iets kwijt zijn of het niet meer hebben, zien we nu in deze dagen dat we toch heel veel enkele vlaggen, maar ook wel vlaggenpakketten verkopen. Waarbij mensen ook een stok en een houder bij ons bestellen. En wat we vooral deze jaren steeds in groeien is in de duurzaamheid. Mensen vinden dat steeds belangrijker. Dat we ook vlaggen leveren van gerecycled materiaal. Het recyclede materiaal wat gebruikt wordt binnen petflessen. Op de dag van Joet, bij het betinken van de slachtoffers die het omkwamen binnen Varus Vrijheid, vindt de jager dat de omkeerde vlaggen goed ophangen worden moeten. Ik denk dat ze met name 4 en 5 mei herdenken en samen vieren. Met name voor respect voor de mensen die overleden zijn voor onze vrijheid of gevallen zijn voor onze vrijheid. Ja, vind ik het wel heel respectvol als we het symbool, de Nederlandse vlag, goed ophangen. En ik begrijp ook heel goed dat er sentiment is in het land die wil protesteren. Maar goed, daar zijn ook andere middelen voor. We hebben bijvoorbeeld de zakdoekvlaggen.